Mijn naam is Maria van Aalst. Ik ben van niemand. Wat gaan we er eigenlijk doen in de Oost? Hij was het, ik weet het zeker, meneer. Jacques! Zonder oorlog kun je geen handel voeren, zegt de slachter van Banda, waar hij om geroemd wordt. Wat wil je worden, Maria? Ik wil de koningin van Batavia worden. Alleen de zwakken redden het niet. Hij zit daar maar aan dat bureau. Zo krijg ik nooit een kind. Ik mis de geur van Batavia. Er is een ongeluk gebeurd. Dit is het einde van de wereld, moeder.